Zo? Ja, prima hoor. Mooi. Zo, de verlaten brug, hè? Ja. Staan bij het apparaat. Nou, daar gaat hij, hè? Ja. Ik heb een sleutel van je, geef geen jongen. Hij gaat niet verder. Gaat hij verder? Nee, hij blijft liggen. Oh. Ik kon ook niet... Ik ben er met bloemen uitkomen, nog vooruit. Ja, nou, klaar. Zet dan meneer in de bus. Hoe ben ik het neerzetten? Nou, dan komen wij dat bosje bloemen. Wat kost het? Nou, 5 euro. 5 euro. Ik ben klant. Bij de bosje bloemen. En dan moet je wel weer smilen, Jan, hè? Nee, dat hoeft niet. Nee, moet je wel weer smilen. Nee, jij... Broderman, dikke, ontzettend knaap. Ja, nee. Zeg, stukken knaap, geweldig stukken. Gewoon ze er bijna niet in krijgen. We hebben nog twee. Zo, dank u wel heren. Dat is niet hoor. Zo is het goed, hè? Ja, dat is een krabapparaat. Die vrouwtje komt er nog bij. Wij willen allemaal... Oké,
heeft alleen een foto van ons allemaal maken, is het niet? Nou, Film toch een mooi apparaat. Filmen. ja. Nou, keurig niet, jongens. Nou, en gezegd. Keurig niet, jongens. Gelukkig 1984. Mooi, dankjewel, vrienden. Gelukkig 1984. Ja, dat zijn ook filmsterren hoor. Veel gezondheid. Hollywood. Ja, wel denk. Alleen de studio is aanbrand. Ja. Nou, heren, dat was het dan, hè? Wanneer komt je film? Nou, nou. U bent burgemeester van Leeuwarden, Jon Terlouw. U heeft al een bekendheid in Leeuwarden. Heb ik, je leest het vaak in de krant. Je ziet het bij alle evenementen in de stad. Ik heb u ook al eerder gefilmd, verschillende malen. Bent u nog, ik heb gehoord dat u ook nog burgemeester bent geweest in Vlaardingen? Nee, ik zit inmiddels in mijn 5e gemeente. Ik ben, om precies te zijn, begonnen in Gasselte in Drenthe in 1958. Dus het is weer 26 jaar geleden. Daar ben ik 10 jaar geweest en van Gasselte ben ik naar Borgen gegaan. Daar ben ik 3 jaar burgemeester geweest, dat was de buurgemeente. En toen werd ik door toenmalige commissaris van de Koningin van Groningen, de heer Toxopeus, gevraagd om mij beschikbaar te stellen voor Winschoten. En daar ging ik heen in 1972 en dan ben ik 7,5 jaar burgemeester geweest. En in 1979, 16 oktober om precies te zijn, vertrok ik naar Schiedam. En daar ben ik ook maar weer heel kort geweest, 3,5 jaar. Dat is een beetje ongebruikelijk kort. En toen kwam ineens Leeuwarden in het beeld. Ik sprak de commissaris van de Koningin van Friesland, de heer Wiegel. En nou, er zijn wat contacten uit ontstaan. Ik heb een ontmoeting gehad met de Vertrouwenscommissie uit de Raad. En zo werd ik met ingang van 16 juni 1983, nu weer 1,5 jaar geleden, benoemd tot burgemeester van Leeuwarden. Zo, ja. En je hoopt het nog heel lang vol te houden, denk ik. Ja, dat hopen we altijd. Nou, kijk, het is zo dat, ik heb al gezegd, er zijn 2 gemeenten geweest waar ik betrekkelijk kort geweest ben. 3 jaar Borgen, 3,5 jaar Schiedam. Dat is erg kort. De normale gang van zaken is dat je tenminste een ambtstermijn van 6 jaar uitdient. En als ik dat in aanmerking neem, ik ben op het ogenblik 56 jaar. 56. Dus als ik nou, ik heb er 1,5 jaar op zitten. Nou, dan moet ik nog een jaar of 5 verder voordat ik mijn eerste ambtstermijn erop heb zitten. En dan ben ik 61 en dan heb ik de futgerechtigde leeftijd. Maar ik heb geen enkele behoefte om er dan al uit te stappen. Misschien dat ik er tegen die tijd anders over denk. Ja. Maar zoals het nu lijkt, dan zeg ik nou, ik kan wel een postje mee. Nou, dank u wel. U bent nou overal verschillende steden en kleine stadjes bent u burgemeester geweest. Wat denkt u nu van Leeuwarden? Ja, nou je komt natuurlijk inderdaad vrij gemakkelijk tot een vergelijking tussen die verschillende gemeenten. Waarbij hele kleine dorpen aan het begin aan de orde waren en langzamerhand de steden wat groter werden. Het aantrekkelijke van Leeuwarden is dat het een provinciehoofdstad is. Dat het heel duidelijk een centrale functie voor een veel groter gebied te vervullen heeft. Leeuwarden is erg mooi, met name de hele stadsvernieuwing, daar wordt dan wel eens wat negatief over gepraat, maar heeft toch zijn sporen nagelaten. De binnenstad van Leeuwarden is bijzonder mooi, kan zich meten met tal van vergelijkbare steden, maar bepaald ook wel met grotere steden. Nou, wat ik verder het aantrekkelijke van Leeuwarden vind, dat is dat je op het gebied van de voorzieningen alles hebt. Er is een schouwburg, er is een behoorlijk ontwikkeld muziekleven.
Er zijn monumenten die de sfeer van de stad mee bepalen. Er is een stuk sfeer in de oude binnenstad. Het is niet voor niks dat ik in die binnenstad zelf ben gaan wonen. Dat is een hele bewuste keus geweest. En op het gebied van het winkelen zijn er de nodige mogelijkheden, maar ook op het gebied van het recreëren, de watersport, het Groene Stergebied. Dat zijn allemaal hele kostelijke voorzieningen waar we in Leeuwarden niet zuinig genoeg op kunnen zijn. En waarmee is dat misschien jaloers op deze hand? En terecht, want er zijn veel steden in Nederland die wat dat betreft veel minder ingespannen zijn dan deze provinciehoofdstad van Friesland. Ja. Nou, ik dank u wel voor uw onderhoud. En ik hoop u nog weer zeker onder de wijl met evenementen nog eens even te filmen. Als het mij ligt, dan zal dat zeker gebeuren. Ja, fijn, dank u wel.
Ik wil jou er ook even bij opnemen. Wat? Foto filmen. Oh, oké. Nee, ik heb wel een statief bij me, ja. Even naar Harlingen toe. Even naar Harlingen, meneer. Ja. We gaan even naar de oude Zeunendag. Ja, prachtig. Met een oude man in de schepen. U bent toch Zijlstra, hè? Helemaal, meneer. Ja, mooi zo. Oh ja. Ja, bedankt. Ja, oké. Zo, kan ik? Je hebt mijn bril, hè? Die heb ik in de tas. Jongen. Als bestuur en auto, dat is ook al Indicatief voor ons korps dat wij in de gegeven situatie binnen ons vermogen en met erg veel energie een aantal knelpunten hebben kunnen oplossen of aanzetten hebben kunnen geven tot oplossing op lange termijn. Ik wil een willekeurig aantal aspecten noemen. De wisseling in de loop der tijd werd getrokken op de surveillantiedienst pas gelet op de sterkte en het wisselvallige dienstrooster onaanvaardbaar zwaar geworden. Gezondheid, motivatie en de operationele slagvaardigheid waren ernstig in het geding. Het is intussen gelukt de organisatie zodanig om te buigen dat de sterkte van de surveillantiedienst vooralsnog op peil is. En binnenkort zal, wat in tientallen jaren niet is gelukt, een nieuw dienstrooster worden gedraaid. De samenwerking in de regio en de samenwerking met de buren, de Rijkspolitie, heeft in een aantal vormen gestalte gekregen. Het is misschien wel aardig te weten dat op dit moment de surveillance in de stad wordt verzorgd en het bureau wordt bemand door de Rijkspolitie, gemeentepolitie Dijkse Deel en de gemeentepolitie Askarsen. Persoonlijkheid, enthousiasme zullen zeker een uitwerking hebben. Ik wens u erg veel succes. Dank u wel. Van Helden. De nieuwe korpschef is niet alleen de man die door de beide ministers geschikt is gevonden. Ik zou haar zeker over de rol die het Stadscommissie heeft kunnen spelen en de ruimte die daarvoor aan ons geboden is. We hebben ons er natuurlijk manmoedig doorgeslagen, maar toch. Je hebt naar deze dag uitgekeken, verlangt naar het moment dat je de verantwoordelijkheid waarom je nooit gevraagd hebt, kon overdragen. Dan zult je spoedig ontdekken dat je niet alleen een nieuwe korpschef hebt binnengehaald, maar ook een nieuwe plaatsvervangende korpschef. Ik zou haast, maar ik wou het hier wel even gezegd hebben. Dank u wel. Ondernemingsraad in het bedrijfsleven en een dienstcommissie binnen de overheid kost tijd, geld en energie. Omdat energie, tijd en geld niet verspild mogen worden, moet het overleg nuttig en constructief zijn. Instemd. Hetgeen wat trouwens ook van uw voorgangers waren gewend. Dat desondanks het overleg soms onder spanning staat, heeft naar de mening van de dienstcommissie meer te maken met invloeden van buitenaf dan dat dit te maken zou hebben met een specifieke Leeuwarden problematiek. Het is een verantwoordelijkheid voor ieder personeelslid dit te onderkennen en hiervoor te waken. Bij de politie stelt echter naast de problematiek van organisatiewijziging nog een ander in alle wijze aan de intensieve voorbereiding voor deze dag. Niet met de organisatie van de dag op zich, maar de betrokkenheid van al diegenen die mee hebben gedaan aan de totstandkoming van mijn benoeming. De inzet en het enthousiasme, burgemeester, door u in het korps bekend, meen ik ook niet te bespeuren. Ik heb natuurlijk een kortere periode om daarover te oordelen, maar wat ik heb gezien bevestigt dat. Ten aanzien van een nieuwe politiewet en provinciale politie zal ik mij niet uitspreken op dit moment. Ook overigens past mij enige terughoudendheid ten aanzien van de ministeriële zaken.
de officier in de Jongensbaan wil ik het volgende zeggen. Ik ben getroffen door uw gebruik van bezittelijke voornaamwoorden. U vindt wel heel prettig klank hebben. Mijn officier, mijn korpschef. Ik neem aan dat het niet hebberig bedoeld is, maar doelt op een nauwe samenwerking. Ik heb hele goede verwachtingen van onze samenwerking in het kader van het driehoeksoverleg, bij het stellen van de prioriteiten en ook ten aanzien van het werkoverleg, waar ik waarschijnlijk van de gelegenheid gebruik zal maken om er ook zelf een aantal keren aan deel te nemen. Al is het maar om nog sneller bekend te worden met de justitiële problematiek die in voor Leeuwarden geldt. Ik hoop dat wij met z'n allen komen tot een zodanige evenwichtige opbouw dat er een goede verhouding bestaat tussen de generalisten en de specialisten bij de politie. De problemen van criminaliteit en andere inbreuken op de rechtsorde komen vaak bij de politie binnen. Maar zijn daarbij niet de problemen van de politie alleen. De burger zal die problemen ook moeten onderkennen en willen aanpakken. Dan ontkracht ik een eerder bij mij gedane uitspraak van terughoudendheid. Ik heb veel waardering voor de manier waarop u het Leeuwarden Politiekorps onder bepaald niet makkelijke omstandigheden op koers heeft weten te houden. Ik ben u dankbaar voor de manier waarop u mij bent tegemoet getreden. Door uw opstelling en die van de overgelegen van de stad zijn mijn eerste dagen in het Leeuwarden Politiekorps bijzonder prettig verlopen. Uw voorzitterschap mij onder handen genomen heeft. Ik hoop daar nog eens een informele sfeer over na te praten, want het zou te ver voeren en ook niet passen om daar nu op in te gaan. Bedankt. Collega Van, bedankt voor uw woorden. Ik hoop u in de dienstcommissie de praktijk te tonen dat ik het voorgaande serieus neem. De techniek en het actief van het veld gebruiken. Dat betekent kunnen kiezen uit een aantal alternatieven. De burger verwacht dat de politiezorg wordt uitgeoefend. Op de uitoefening van de politiezorg zullen dus alle ontwikkelingen in de organisatie, alle verbeteringen van de bedrijfsvoering en alle vormen van leiding geven bij de politie moeten zijn geregeld. En ze had niks te doen, zeggen we. Goedemorgen. En die meneer die is helemaal... En ze had niks te doen, zeggen we. Goedemorgen. En die meneer die is helemaal... Is dit een echte politie? Zo, zo. Nou, dat was al. Het is al wat minder geworden, hè? Hier, 2 man die dus van de verkeer kan worden eten. Deze vissen eten de hele dag niet. Dus je moet hier ook niet meerekenen. Nee, 4 man. Die motorrijders die moet je ook niet rekenen onder het voetpersoneel. Dus dan zijn we hier vandaan bezig. Mooi zo, dank u wel. U bent vandaag in dienst nogal massaal, hè? Ja, er zijn 6 motorrijders, er zijn 10 reservisten, er zijn 5 parkeercontroleurs in dienst. Maar we houden het wel soepel. Ja, dat is heel wat. We doen het wel kalm aan, hè, dat vind ik. Wel strak houden, maar niet zodanig dat we iedereen op ieder vlakje zouden leggen. We doen het kalm aan. Hè. We proberen het voor iedereen leuk te houden voor Mark. Ja, mooi, dank u wel. Jullie dank.
betekent voor ambtenaren 3,5% korting. Daarvan heb ik gezegd dat is de halve waarheid. Wat je in dit land toch mag verwachten, dat is dat politieke woordvoerders van een partij die de C, de D en de A voeren, dat die wat dat betreft vanuit hun visie de hele waarheid zouden moeten vertellen. Ik vraag me af wat die C in het CDA nog betekent. Mensen die mee ten gevolge van je eigen beleid de straat op de sodemieterd zijn, die maak je dan ook af en toe. Die op de trein staat. En die moeten uit de speel komen tegen de bouwvakken en de industriearbeid. En als dat nog niet genoeg is, dan gaan we die hele club nog proberen uit te spelen tegen de sociale verzekeringstrekker. Beste mensen, men heeft een monopol aan rechts in Nederland over de maatschappij ontwrichtende acties die de FNV zou voeren. Misschien staat er morgen ook in de krant dat u hier maatschappij ontwrichtend bezig is. Maar ik vraag u, wie is de maatschappij ontwrichtend bezig? Degene die vechten voor solidariteit in dit land, of degene die groepen Nederlanders tegen elkaar uitspelen, diepe wonden slaan tussen de verschillende groepen, waardoor de noodzakelijke solidariteit die we met elkaar moeten opbrengen om uit onze economische problemen te komen, wordt verspeeld. Deze mensen zijn met iets bezig wat jaren door kan werken in de Nederlandse sociale verhoudingen. En dat is veel erger dan met elkaar het kruispunt te bezetten. Of een langzaamaan-actie te voeren bij de spoorwegen, waar mensen dan eens een keer een uur moeten wachten. Dat is na een uur weer over. Dat is te herstellen. Maar groepen mensen tegen elkaar uitspelen, dat geeft, ik heb het al gezegd, diepe wonden die jaren hun spoor zullen dragen. Ik doe de groeten aan mijn moeder. Deze is overal bij. Kijk, de rijder die valt door. En we moeten even staan. Actie!
film. Nee, joh, dan film je naar mij net. Dat doet er, ja. Ja. Jammer, even een keertje. Daar kwamen wij niet tegen. En Koos heb je zeker? Dat is nou een stomdag, hé. Wacht hier aan. Gaan we weggeven. Dat is moet je lachen. Even ruimte maken voor meneer Van der Wal, hè? De enige echte Van der Wal. Oh ja? Wil iedereen die er zin in heeft, het lijkt enorm lekker trouwens, ik zou het wel doen, koffie en een gebakje halen aan het buffet. We hebben te weinig mensen. Dank u wel. Spulletjes vandaan haalt, vandaar de grote bescheidenheid.
Ja, Claire! Ja, nou. Dat verdienen we 1000 aan je. Knappe humorist, oh! Fantastisch hoor! Waarom, Jan? Katrien is eromheen. Film op. Er even aan die kant denken om, Kees. Nou, maar ik weet Klaver nog. Klaver erbij. die is gewoon op vakantie. En daar ben ik even nog mee bezig geweest. Hij laat hem helemaal. Zo. Zet hem op hoor. Want ik even close-up. U krijgt het nog te zien ook. Ja? Mooi zo. Hebben. Wat zegt u? Ik hoop dat iedereen het hier naar zijn zin mag hebben in Ja. het werk. Dank u wel. Ja. Dank. Dat willen er nog wel flink verweten. En dat willen ze niet helemaal van nek hebben. Ja, nee, maar goed, dat is het probleempje. Maar dat Een plakje vrij overgekeken. Nee? Wie vrouw woont? Ik werk het al. Ah, Laske. Ja, dat mag. Ja, dat mag. Nou, net ergens om, maar ja, ik vind het wel leuk. Altijd. Ja, maar nog even weduws, joh. Ja, weet je, om mijn eigen dat... De weduw dat ik even opzet. Nee, dat weet ik niet. Ja, ik ga wel weg. Ja. Wil je er ook één, Kees? Of heb je geen doos? Ik heb geen doos hoor. Kees, doet het niet. Ah, dit is het niet. Is de film al? Mooi stelletje rampelen zanten hoor. ja. Krimmel, die schaam je als breuwachter. Wat moeten wij? Iedereen die de nieuwwerf uiteraard vandaag bezocht heeft. De nieuwwerf heeft dus